Yo, mijn naam is Kelvin. Het is weer dinsdag. Het is weer 4 uur. En dat betekent een video van Kelvin. Geef een duimpje omhoog, want dan maak je me blij. Yo, welkom. Mijn naam is Kelvin en ik ben vandaag met een nieuwe auto. Oké, zo, hallo. Het is weer tijd voor een spannend spektakel. Vandaag is het spannend. Ik ga namelijk iets doen wat ik nog nooit heb gedaan. En dat ga ik nu uitleggen. Want dat is zo gaan die dingen. Je legt iets uit als je niks van begrijpt. Het zit namelijk zo. De gekke leuke mensen van Fanta hebben nieuwe verpakkingen bedacht. En daarmee kun je allemaal gekke foto's maken. Ze kwamen naar mij toe en ze zeiden, Kelvin, wat staat er nou op jouw bucketlist? Wat wil je altijd nou nog eens doen? En toen dacht ik pak mijn bucketlist er even bij. Dus ik mijn bucketlist pakte. En hier is hij hoor, Blanco. Ik heb namelijk, ik had niet echt een bucketlist. Dat was een beetje het ding. Ik zie wel gewoon wat er gebeurt. Ik zie wat er op mijn pad komt. Zo leef ik die leven. En toch vond ik het lullig. Fanta bood mij de mogelijkheid om iets tofs te doen wat ik nog nooit had gedaan. En ik kon niks bedenken. Dus ik moest toch op een of andere manier ergens inspiratie vandaan halen. Toen dacht ik, hé jongens, ik ga gewoon even kijken op de verpakking van Fanta. Om te zien of er nog wat op staat. En al gauw, na jarenlang zoeken naar alle mogelijkheden, viel mijn oog op één verpakking. Deze. Ik zag die eenhoorn en ik dacht, jongens, fuck deze shit. Ik ga het gewoon doen. Kelvin Boerma gaat op een eenhoorn rijden. Yeah. Yo, ik ben in het hippiecentrum Muidenberg. En ik heb gehoord dat ze hier eenhoorns hebben. Dus vandaag ga ik het doen. Eenhoorn rijden. Let's go. Hi. Meteen aan het werk. Ik weet niet hoe het voelt om op te zitten. Best wel intens. Dit is hem? Ja. Hoi Jimmy. Nou, dit is mijn eenhoorn. Eenhoorn in wording, Jimmy. Ik ben best een lekker beest. Ik ga even mijn helmpje opdoen. En dan ga ik rijden. Klaar voor? Oh, rustig. Zo'n stijlvol paard. Er is van die ux aan. Oh, dat is hier. Nou Jimmy, klaar voor? Nee, ik ben niet bang. Ik heb net gechilld met het paard. Ik denk dat het pas komt als hij erop zit. Want dan zie je gewoon dat hij controle neemt. Dat is wel zo. Ik heb een vraag aan jullie. Wie van jullie heeft een profielfoto op Facebook met een paard? Allemaal. Allemaal. Oké, dames en heren. Het is tijd. Na jarenlang haat uitgesproken te hebben richting paarden, ga ik mezelf op een paard hijsen. En strijden voor gerechtigheid. Mag wel, man. Ja. Oké, we gaan het doen, dames en heren. Wow! Oké, Jimmy. Oh. Maar gaat het nou niet helemaal spacen? Jij zit er nu weer bij. Ik ga naar binnenbak rijden. Good. Ben ik een beetje pussy als ik alleen zo ga? Nee, maakt niet uit. Het is wel mannelijk als hij in draf gaat, zeker. Ja, ik was ook kiezen. Als je niet in draf wil, Oké, ik ga wel in draf. Anders val ik eraf. Ja, maar ik bounce echt op en neer. Zag er een beetje leuk uit. Oh. Wat voor cijfer geven jullie mij? 3. 3? Ja. Oké, pak ze Jimmy. Het is voor mij echt tijd om in een in mijn prinsen outfit deze eenhoorn te gaan versieren. Kijk. Het paardrijden ging me pittig goed af. Ik was trots, ik ben trots, nog steeds. Ik ben trots. Alleen was het nog niet compleet. Het was tijd voor mij om als koning Kelvin op zijn eenhoorn Jimmy door de bossen te gaan om zijn missie te voltooien. Jimmy, dit is allemaal leuk en aardig, maar je bent nog geen echte eenhoorn. Maar daar hebben we iets op bedacht, dames en heren. Ja.
Ik heb het gedaan. Ik ben er geen 0 keer afgevallen. Ik wil Fanta bedanken voor de inspiratie voor deze bucketlist activiteit. Zonder jullie had ik het nooit bedacht, jongen. Nee, zoals ik al zei, het valt aan nieuwe verpakkingen. Dit is bijvoorbeeld een kroon. Die kun je zo op je hoofd doen. Dan heb je een kroontje op je. Nee, het leuke eraan is dat je op bepaalde manieren fucking toffe foto's kan maken. Bijvoorbeeld zoals deze of zoals deze. Het is allemaal gekkigheid. Je kunt het niet geloven. Ik ben dan ook heel benieuwd wat voor toffe foto's jullie kunnen maken met deze nieuwe verpakkingen. En daarom ga ik jullie het volgende vragen. Pak een blikje Fanta, pak je camera, maak een zo tof mogelijke foto en deel hem via social media met hashtag FantaPlay. En dan ben ik heel benieuwd wat jullie gaan maken. Doe dit. En dat was het. Vond je nou jammer dat deze video over is? Dat kan ik me zeker begrijpen, maar ik ben natuurlijk gewoon elke week op dinsdag om 4 uur feestje. Vergeet niet te abonneren op mijn kanaal en dan ben je elke week op de hoogte van een nieuwe video. En dan heb ik nog maar één ding te zeggen. En dat is later! Ik ga die kant op. Ja, oké. Okay. Een dunker! Een 3-punter! Ik ben de beste basketballer! Miel wou meer money pakken. Dus wat ging Miel doen? Miel bouwt een huis. Miel reist in een raket naar de ruimte. Straks gaat Miel nog beginnen met YouTuber. Hoe vind je die?